Het is weer lente, dus we krijgen weer lekker sapperig blaadjes, de zon schijnt weer en dan is het ook altijd tijd voor de voorjaarsschoonmaak. De voorjaarsschoonmaak, die bestaat eeuwen en eeuwen. Ik weet van toen ik klein was dat de vrouwen, toen natuurlijk nog de huisvrouwen, ja, die gingen met van alles naar buiten. De bank ging naar buiten, de gordijnen, dekens, matrassen. Je woonde gewoon buiten. Dat is natuurlijk heel mooi, maar nu is het een beetje anders. We zijn niet alleen maar meer huisvrouw. Ja, we hebben zoveel taken gekregen. Dus die voorjaarsschoonmaak, die blijft hetzelfde en toch gaan we hem nu inrichten dat die ook voor ons leuk is in deze tijd. Ik heb een stappenplan. Ik ben ook niet meer zo heel erg van die schoonmaak. Tuurlijk maak ik schoon. Maar op een andere manier. Want we hebben een ander leven. We werken, we hebben kinderen, kleinkinderen. We gaan naar de sportschool, noem maar op. Heel veel bal om in de lucht te houden. Dat betekent dat je dus ook die voorjaarsschoonmaak aanpast aan jouw leven. Het indelen van de voorjaarsschoonmaak doe ik als volgt. Ik ga eerst maar eens zitten. En dan ga ik een plan bedenken. Hoeveel dagen denk ik dat ik bezig ben om alle vertrekken mooi schoon te krijgen? Nou, dat is in mijn geval 4 dagen. Ja, dan heb ik het hier wel voor elkaar. Maar dat is voor jullie allemaal anders. En probeer die projecten, zoals ik ze noem, ook met elkaar te bepraten. Zet het even op een briefje van wat je die dag gaat doen. Overdrijf het niet. Klaar is klaar en ga dan weer iets anders leuks doen. Ik begin altijd van boven naar onderen. Dus ik begin van het nok in het huis tot aan beneden. Ieder deel wat ik mezelf dan wil laten schoonmaken, met die bepaalde tijd, begin ik uiteraard van boven naar beneden met ragebollen. Dus eerst alle stoffen. Dan ga ik de kasten in en dan kijk ik eventjes, bijvoorbeeld als ik bij de linnenkast ben, dan kijk ik, nou, wat is nou oud? Wat is nou wel verdragen? Doe dat weg. En nu ik toch bezig ben met opruimen en alweer een beetje gewend ben aan het weggooien, want zo makkelijk is dat niet, zie ik ook ineens allemaal kleine liflafjes en dingetjes staan. En ik denk, oh, wat doe ik daar toch eigenlijk mee? Maar die kan ik niet zo makkelijk weggooien. Daarom ben ik op het idee gekomen van een verhuisdoos. Maak ik een hele groot vraagteken, zet ik daarop. En daar doe ik al dit soort kleine frutseltjes en boekjes en dingetjes in die ik nog niet kan weggooien, maar ook niet meer weet wat ik eraan heb. Nou, en die doos die wordt voller, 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 maar dat is prima. Jij hebt die twijfelgevallen snel weggeborgen en je kan er sneller werken. Nou, dat scheelt een heleboel en die doos, daar kom ik later op terug. En nu heb ik ook nog iets leuks en dat is voor mij heel erg vernieuwend. Want ik ben een digibeet, maar omdat het gratis is en dan leer ik wat sneller, heb ik nu op de site Schoonmaken met Marja een pdf staan. Daar staan dus al die tips op die we net gedeeld hebben en die kan je gratis downloaden. De troep is dus nu weg en het volgende punt is dan dat sommige dingen natuurlijk toch nat afgenomen moeten worden, met een sopje. Ik heb dus een emmertje, niet zo'n grote emmer, want waarom zou ik zo'n zwaar ding tillen? Dus ik heb een klein emmertje, die vul ik half met water. Daar gooi ik dan wat schoonmaakmiddel in. Het half gevulde emmertje met water moet je eigenlijk geen schuim in zien. Als je schuim ziet, heb je eigenlijk al te veel gebruikt. Nou, dan heb je een mooi schoonmaakdoekje. Maar vervolgens ga je ook niet als een gek boenen zo. Want bijna ieder meubel of vloer of wat je ook schoonmaakt, heeft al een soort nerf, een richting waarin je moet werken. Werk in die richting, want op die manier haal je dus ook het vuil eruit. En als je het dan nawrijft, ook diezelfde richting, zal je zien dat je niet zoveel last hebt van allemaal kringen en strepen. Plus, mijn halve emmertje zegt je ook van,
Joehoe, zie je niet dat mijn water vies is? Ik wil verschoond worden. Want echt, hoe vol jouw emmer ook gevuld is, je kan niet met vies water je huis schoon krijgen. Zo simpel is het. En dit is dan het moment dat ik denk, oh heerlijk, ik heb gestoft. De kast, ik heb alles opgevreven, gesopt. Nou, ben ik eigenlijk al heel blij met mezelf. Maar dan moet er nog gestofzuigd worden. Dat is het laatste. Om die kamer mooi schoon te hebben. Dan pak ik een nieuwe stofzuigerzak. Of ik zorg dat ik een schone stofzuiger heb. Want we hebben zoveel stof verplaatst, hè, dat het goed is om dan met een schone zak in die stofzuiger te beginnen. Want er kunnen wel uitwerpselen zijn van motjes en andere beestjes of dode muggetjes. Hè. Genoeg zweeft er rond. Nou, dat zuig je dus op met die schone zak. En dan, het lijkt inderdaad wel eventjes een dure oplossing. Maar ja, het is maar 1 keer voor je schoonmaak. Gooi die zak daarna ook weg. Want als er eitjes of uitwerpselen of larfjes zijn of zo, dan leven die door in die stofzuigerzak. En op deze manier niet. 1 keertje. Nou, dan is je huisje lekker schoon. Dan kan je heel erg blij zijn met jezelf. Het huis is klaar. We kunnen weer het voorjaar fris en stralend tegemoet gaan. Ik hoop dat jullie iets hebben aan deze toch een beetje nieuwe voorjaarsschoonmaak. Dus ik neem luchtig afscheid van jullie en ik wens je een heel lief voorjaar.